Alsjeblieft. En heel veel succes. Met het Oranje van een boek dat speciaal skreun is voor het zorgpersoneel, waar de feestweken in Talmenhoes openen. Ook wienen de verskate sprekers. Het thema van de feestweken is verbinding. Wij behoren bij de kwadrantgroep en de kwadrantgroep die staat voor verbinding. Wij wilden een moment hebben waarop we de verbindingen met elkaar wilden vieren, die we al hebben. Maar we wilden ook vooral de verbindingen ook weer versterken, want ook dat is nodig. En we willen ook weer nieuwe verbindingen maken voor naar de toekomst. Een wichtig onderwerp is de veroring van de zorg. We vergrijzen natuurlijk, er komen ontzettend veel nieuwe ouderen. Ook Alzheimer-problematiek neemt toe, terwijl de zorg afneemt. Dus dat vraagt om nieuw nadenken over nieuwe concepten. Ja, dat is heel nieuwsgierig wat Aart Koopman zei. Als Talmenstichting faciliteren wij onder andere het lectoraat innovatie in de zorg. De zorg die verhoort inderdaad enorm. En die innovatie, ja, dat is heel belangrijk. En daar nemen we alle Talmenhoezen graag in mee.